Ook al was er al 3 jaar eerder een spoorlijn geopend op Zwitsers grondgebied, ziet men toch de opening op 7 augustus 1847 van de Schweizerische Nordbahn, beter bekend in de volksmond als de Spanisch-Brötli Bahn, als het begin van het spoorwegtijdperk in Zwitserland. Voor de festiviteiten was ook de Honderdbaan E22 nummer 11 opnieuw onder stoom gebracht. Deze locomotief uit 1881 is de enige stoomlocomotief van de Honderdbaan die bewaard is gebleven. De machine werd in 1882 gebruikt om de openingstrein door de tunnel te trekken. Tegenwoordig is de machine te vinden in het Verkeershaus der Schweiz in Luzern. Opvallend zijn de hooggeplaatste cilinders van de Engelse ingenieur Charles Brown.